Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Andrew Jones in de Baseball Hall of Fame is opgenomen. En dat is een hele bijzondere gebeurtenis. Het is de eerste Curaçaoenaar die deze eer te beurt valt. Andrew Jones is opgenomen in de National Baseball Hall of Fame in Amerika. En dat is gisteravond bekendgemaakt. Kort erop heeft de regering Pisas direct de Kid from Curaçao al van harte gefeliciteerd met deze historische prestatie. Jones geldt als een van de eerste internationaal bekende honkballers uit Curaçao en behoort tot de meest invloedrijke Caribische spelers in de geschiedenis van de Major League Baseball. Hij stond voor de 9e keer op het stembiljet om toe te treden tot de Hall of Fame en gisteren is het daadwerkelijk gelukt. Dat betekent dat hij de drempel van 75% overschreed van mensen die een stem hebben uitgebracht. Wie mag toetreden tot de Baseball Hall of Fame? En dat is dus nu Andrew Jones. Crisis in politiek Bonaire. Gisteren heeft een lid van de eilandsraad, Salma Cerberi, in een brief aan gezaghebber John Soriano laten weten dat ze uit de fractie van de PDB stapt. Daarmee is duidelijk dat zij deze coalitie niet langer zal steunen. De stap van Cerberi komt echter niet als een verrassing. Het rommelde al enige tijd in de Bonaireaanse politiek en er is sprake van wrijving binnen de coalitie. Met name zijn er spanningen binnen de fractie zelf van de Partido Democrático Bonaireano. Volgens Cerberi kan zij zich niet langer verbinden aan de fractie, want de recent genomen besluiten en de richting die de fractie inslaat komen niet langer overeen met mijn overtuigingen, waarden en de manier waarop ik mijn verantwoordelijkheid als volksvertegenwoordiger wil invullen. Later in deze uitzending gaan we dieper in op de crisis op Bonaire en ook de situatie op de andere BES-eilanden. Carnaval 2026, we zitten er middenin en er zijn 3 gevaarlijke gebouwen in Otrobanda. Dat is gisteren bekendgemaakt tijdens een persconferentie van de overheid. Die spraken over de voorbereidingen voor het carnaval. Er zal worden een noodherstelplan uitgevoerd voor bouwvallige gebouwen langs de route. Deze gebouwen zullen worden verstevigd en bij sommige zal er een hek worden geplaatst. Het publiek wordt geadviseerd om niet te dicht bij deze gebouwen te komen. In Otrobanda gaat het om 3 panden aan de Rodeweg, Frederikstraat en de Brede Straat. Maar ook eentje in de omgeving van Habai. Daar zal allemaal voor worden gezorgd dat mensen niet gewond kunnen raken als ze bij de panden staan en door het carnavalsgeweld er stenen naar beneden vallen. De regering luistert naar zorgen bij brandweer. Dat is gisteren bekendgemaakt, want minister-president Pisas heeft in zijn hoedanigheid als waarnemend minister van Justitie gisteren een overleg gevoerd met vakbond APVO over zorgen die verband houden met de huidige situatie bij de brandweer. In 2025 zijn er weer mooie vooruitgangen geboekt, zoals dat heet. Dat heeft de brandweer gezegd. Ze hebben in totaal 951 incidenten afgehandeld. Er is meer personeel aangenomen. Er is een trainingslocatie geopend. Maar er zijn ook een paar punten, volgens de APVO, die verbetering nodig hebben. Onder meer zijn er personeelsleden die worden uitgesloten van het verrichten van overwerk na het bijwonen van een vakbondsbijeenkomst. Zo zijn er verhalen over kantoorpersoneel dat werkzaamheden verricht in de wacht. En zijn er brieven die de APVO heeft ontvangen in 2021, 22 en 23 die nog steeds niet de aandacht hebben gekregen die ze behoeven. Dus er zijn een paar punten die de brandweer met Pisas heeft besproken. En dat ging in een gemoedelijke sfeer. En Pisas laat weten dat hij een vervolgoverleg zal plannen binnen een week. Kennismakingsbezoek, minister Boekhout, de nieuwe minister van Volksgezondheid, Milieu en Natuur, Tyrone Boekhout, heeft gisteren een bezoek gebracht aan het managementteam en het personeel van het ministerie. Tijdens dit bezoek wisselde Boekhout informatie uit met het managementteam over verschillende onderwerpen die betrekking hebben op de volksgezondheid. Hij leerde mensen kennen en hij zag
op die manier zijn nieuwe werkplek. Hij zal tot het eind van deze maand verschillende organisaties binnen de zorgsector bezoeken om kennis met hen te maken en om de aandachtspunten te inventariseren die de aandacht van de regering behoeven. Ongeluk tussen auto en scooter. Gisteren moest de politie naar de Santa Rossaweg. Er was een ongeluk dat had plaatsgevonden op de parkeerplaats van een minimarket. Bij aankomst troffen de agent een auto en een scooter aan die bij het ongeval betrokken waren. Volgens de informatie die de politie ter plaatse heeft verzameld, maakte een voertuig een verkeerde manoeuvre, waardoor het andere voertuig moest uitwijken en tegen de scooter botste. De bestuurder van de scooter liep letsel op aan zijn voet. Hij is doorverwezen naar zijn huisarts. En dan bezoek van Nederlandse staatssecretaris. Staatssecretaris van Financiën Palme van Toeslagen en Herstel brengt van 25 januari tot en met 28 januari een werkbezoek aan Curaçao. Ze gaat in gesprek met gedupeerde ouders die in de financiële problemen zijn gekomen door de toeslagenaffaire. Ze praat met organisaties die ouders ondersteunen en met vertegenwoordigers van de overheid. De toeslagenaffaire die speelde aan het begin van deze eeuw en daardoor zijn heel veel ouders in de financiële problemen gekomen. De steun en de zorg voor deze ouders is er nog steeds. Buiten Nederland wonen de meeste van deze ouders op Curaçao. En daarom is de staatssecretaris nu hier naartoe. Het gaat om zo'n 275 gezinnen van mensen die te maken hebben gehad met deze toeslagenaffaire. En die nog steeds hulp nodig hebben in meer of mindere mate. We zullen volgende week hier meer aandacht aan besteden. En we gaan nu even over naar een break. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Ik had vanochtend een gesprek met Gino Bernardina, de ervaren journalist die elke week de uitzendingen van Tres Orcugino maakt. En het gaat over de situatie in de politiek in Bonaire, maar ook in Statia en Saba. Ik laat u een deel van het interview zien. Dat gaat over de val, of tenminste de crisis in Bonaire. Ik weet niet of we al kunnen spreken van een val van de coalitie, maar die heeft in ieder geval geen steun meer in de eilandsraad na de stap van mevrouw Cerberi. Wat betekent dit precies? U ziet een interview tussen mij en Gino Bernardina en later op de dag kunt u het hele interview zien op de sociale media van Extra. Hier alvast het eerste deel. We gaan het hebben voor Extra Journaal over een onderwerp waar we eigenlijk niet zo heel veel aandacht aan besteden. Bestuur op de Besseneilanden. Ja. Gisteren is er een crisis ontstaan in het bestuurscollege van Bonaire. Er is steun ingetrokken door een eilandraadslid die uit de fractie van de PDB is gegaan. Op Statia zijn er ontwikkelingen waar we ook nog niet heel veel aandacht voor hebben gehad, maar die spelen ook al heel lang. En op Saba is men ook bezig met plannen voor verandering die Nederland heeft doorgelegd, waar men niet helemaal mee eens is. Dus er gebeurt van alles. Van alles, ja. Maar voordat de mensen voor een goed begrip, wat is er gisteren op Bonaire gebeurd? Gisteren op Bonaire heeft een van de eilandsraadleden haar steun ingetrokken van de coalitie. Ja. Dus het is eilandsraadlid voor de Democratische Partij, mevrouw Cerberi. Ja.
Die steunt dus haar coalitie niet meer. En die gaat, ja. Ze wordt onafhankelijk. Ze heeft zich als onafhankelijk lid opgesteld. En daarmee heeft dus de coalitie haar meerderheid verloren. Ja. Op Bonaire heb je 9 zetels totaal volgens mij in de Eilandsraad. Mhm. En de coalitie had er 5 en de oppositie 4. En als zij dus nu zich onafhankelijk opstelt, is de coalitie zijn meerderheid kwijt. Dus daarom spreken ze op Bonaire dat de regering ten val is gekomen. De regering is gevallen. Maar bestuurscollege, het systeem van het bestuurscollege, wat we ook vroeger op Curaçao hadden, Is iets anders. het werkt iets anders dan normaal in het parlement, in de Tweede Kamer of de Staten zoals Ja. we dat hier hebben. Maar voor de duidelijkheid, het is de regering van Juist. Curaçao die geen meerderheid meer heeft in Van de Bonaire. Eilandsraad. Van Bonaire, die geen meerderheid meer heeft in de Eilandsraad. Ja. Die coalitie werd al gesteund door de PDB, door Juist. M21 en door een onafhankelijk Juist. lid, Vrolijk. Daar komt nu een tweede onafhankelijk lid bij. En die gaan, is de verwachting, onderling uitvoeren wie dan dadelijk een coalitie gaat steunen die wel de meerderheid Juist, heeft. dus je moet nu gaan kijken, dat is het eerste wat er gaat gebeuren, hoe er gelijmd kan worden. Of er nieuwe partijen zich dus in de nieuwe partijen deel gaan uitmaken van de coalitie. Denk aan een UPB Ja, of die een altijd NPB. al zitten wachten tot... Ja, maar de eerste berichten die ik heb ontvangen is dat de UPB daar niet op zit te wachten, omdat er ook nog veel andere dossiers liggen die toch moeilijk zijn als je nu in de regering stapt om daarmee aan de gang te gaan. Ja. Bijvoorbeeld ook een van de redenen, zoals ik heb begrepen, van de onvrede binnen de Democratische Partij. Dat heeft geleid tot besluit van mevrouw Silberi om eruit te stappen, is de manier van werken van een van de gedeputeerden. Dat is de heer Abraham. Ja. Die heeft nu een groot probleem weer met de branden daar op de landfill. En dat moet aangepakt worden. Er is al een keer heel veel te doen geweest tussen Nederland en Bonaire daarover. Het is uiteindelijk weer teruggegaan naar onder de verantwoordelijkheid van het eilandsbestuur. Maar de problemen die De blijven. bestaande zijn misschien wel erger geworden. En het schijnt dat de heer Abraham zich ook tegenover zijn eigen partij een beetje afstandelijk gedraagt. Dus men heeft niet veel contact met hem, hij legt geen verantwoording af binnen de partij. En deze mevrouw Silberi, die heeft daar volgens mij Vaker mee aan de bel getrokken. over aan de bel getrokken, dus binnenkamers. En toen kwam er juist een beetje druk op haar, of zij dan niet kan aanblijven. En toen krijg je dus dit besluit. Ja. En je leest het ook in haar brief die ze heeft gestuurd naar gezaghebbers. Ze heeft het erover dat ze de partij nog steeds een warm hart toedraagt. En dat ze eigenlijk hoopt op reflectie en heroriëntatie binnen haar eigen partij. Maar volgens haar eigen politieke normen en waarden kan zij niet de partij blijven steunen. Want zoals ik heb begrepen komt ze wel van een vooraanstaand DP-familie. Ja, dus, dus het is gaan kijken wat er gaat gebeuren. Misschien dat er intern iets moet gebeuren binnen de DP, zodat ze weer door kunnen gaan als coalitie. Mm-hmm. Of dat er gelijmd gaat worden. Maar ze moeten wel kijken dat ze er goed mee omgaan, dat je niet gevallen krijgt zoals in 2018 is gebeurd op Sint-Eustatius, waarbij Nederland toen heeft ingegrepen. Rijksvertegenwoordiger die stelt dan vast van er is hier een onwerkbare situatie en er is geen politiek vertrouwen meer, geen basis voor politiek vertrouwen. En dan krijg je dus dat Nederland een soort gezant gaat aanstellen die even de politiek gaat opschonen. Ja. Het probleem bij Bonaire is natuurlijk dat er 3 partijen en 2 onafhankelijke raadsleden zijn voor 9 zetels. Dat maakt de situatie wel heel erg moeilijk. Dan naar internationaal nieuws, opmerkelijk nieuws. De interim-president van Venezuela, Delcy Rodriguez, kondigde ontvangst aan van de eerste $300 miljoen uit olieverkopen aan de Verenigde Staten. Deze middelen zullen worden gebruikt om de koopkracht van de werknemers te beschermen. Venezuela heeft aangekondigd $300 miljoen te hebben geïnvesteerd om zijn munt, de bolivar, te verdedigen.
Deze is voortdurend in waarde aan het dalen. En de middelen uit de verkoop van olie die zijn binnengekomen, is de eerste 300 miljoen geïnd. Deze eerste geldstromen zullen op de valutamarkt in Venezuela worden ingezet om de markt te stabiliseren en om het inkomen en de koopkracht van onze werknemers te beschermen. Economen en valutadeskundigen hadden vrijdag al melding gemaakt van de aanstaande komst van $300 miljoen op de valutamarkt. En die zijn van vitaal belang voor de Venezolaanse economie. Venezuela is begonnen dollars in het banksysteem te injecteren om de waardedaling van de bolivar af te remmen. Maar de verzwaring van de sancties door Washington in het kader van de druk op Nicolás Maduro heeft de instroom van deviezen beperkt. Daarom is het nu noodzakelijk dat er een nieuwe stap wordt genomen. En deze $300 miljoen is daarvoor de eerste stap. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.